Het is al dik 3 weken dat we hier nou zijn. Ja, dat heeft toch wel enige rust gegeven. Je verwacht ook niet dat het in één keer bij 32 weken gehaald gaat worden. Maar dan is het Ronald McDonald Huis wel echt een uitkomst geweest dat we hier terecht konden. Nou, in principe voor de tijd dat je hier bent, voelt het wel als een tweede thuis. Dat in principe kun je hier alles hetzelfde als dat je thuis kan. Op 4 oktober werden Richard en Kimberly in Grains de mem van een tweeling, Daan en Sven. De poppen binnen 2 maanden te betiert binnen, komen na een paar dagen op de couveusafdeling in het MCL. Hij de mem ginnen het Ronald McDonald Hoes in. Maar nu gaat het hoes definitief dicht. Ja, hier konden we ons terugtrekken als we natuurlijk moe waren of als we emotioneel er even door zaten. En om het dan in één keer leeg te zien, dat is toch wel even een apart gevoel. Nou, we hadden geboortekaartjes van de jongens, die hadden we hier staan. Dus daar hadden we een mooi plekje voor gemaakt. Die hebben we allemaal al moeten opruimen, want 5 uur moet alles leeg zijn. Ja, dit is het gastenboek waarin de gasten de afgelopen jaren hebben verteld hoe fijn ze het vonden om hier te zijn. Vooral vanwege het feit dat die vrijwilligers hier zo goed voor onze gasten zorgden. En dat ze het hier gewoon uitstekend naar hun zin hebben gehad. Tiege dank. Er zijn heel veel verhalen, maar allemaal verhalen waar enorm veel gevoel in zit en dankbaarheid. We hebben 14 jaar lang hier in dit huis gezinnen ontvangen, ouders ontvangen, die hier een hele goede ontvangst hebben gehad, die hier heel goed te plak waren. En daar komt nu een eind aan helaas. En dat is een moeilijk besluit, maar we hebben het wel moeten nemen. In 2004 gaat het hoes voor het eerst hier. De verwachtingen binnen heeg en die komen ook uit. In 2009 wordt het succes nog vierd. In heel Nederland binnen op een stuit 1 miljoen overnachtings. Maar de laatste jaren wordt het hoes heel iets minder broed. Mensen gaan vaker naar Grains, Zwolle of Utrecht. Het kon organisatorisch niet meer uit. We hebben verplichtingen ten aanzien van het Ronald McDonald Kinderfonds over bezetting. En dat samen heeft ertoe geleid dat we gewoon op een gegeven moment hebben moeten zeggen van we stoppen ermee. Dus ja, op een gegeven moment is het dan ook afgelopen. Hoe pijnlijk dat ook is. Voor opvang binnen de ouders van jonge patiëntjes nou weer aanwezig op het MCL. Op de couveuse-unit kunnen ouders niet blijven overnachten. Daarom daar zijn wij nu op dit moment heel hard mee aan het werk om nog 2 extra logeerkamers te creëren naast of tegenover de couveuse-unit, zodat een ouder hier ook bij de allerjongste kan blijven. Daarnaast hebben wij contact gezocht met de omliggende hotels. En wij hebben bij een aantal van deze hotels korting kunnen organiseren. Of dat bieden de hotels eigenlijk aan familieleden of naasten van patiënten. Wij kunnen natuurlijk niet een omgeving bieden buiten het ziekenhuis. Wij zitten hier in het ziekenhuis. En heel veel ouders die vinden het van het Ronald McDonald Huis gewoon heel erg prettig dat ze gewoon even buiten de muren van het ziekenhuis kunnen zijn. Kijk, en dat kunnen wij als ziekenhuis niet bieden. En dus verhoort er wel een soort van de mensen, nood zij hier, geen gebruik meer van meidje kennen. Van Richard en Kimberly betutten dat ze nog een aantal weken heen en weer reizen moeten naar haar wemplak Mongem. Ze binnen, 14 hier, de allerlaatste bewoners van het Ronald McDonald Hoes in Ljouwert. Ja. Heel gek. Ja, heel apart gevoel. Ja. Het is heel gek gewoon niet te beseffen eigenlijk dat het dicht gaat. Nee. Er zijn natuurlijk zoveel kindjes die per jaar opgenomen worden en die hun ouders dichtbij willen hebben. En dat gaat hier straks niet meer. Nee. Omdat de mogelijkheid van dit huis straks weg is. En dat is heel jammer.